Het waait hut op de Slettemermar, maar voelen uitzitters. De groep studenten van het Rijn-IJssel-college uit Arnhem is met zielbootjes te varen. Een van de valkjes slaat om. Helptjensten hel je 5 mensen uit het wetter, maar onder kwallingsverschijnsels. Dit plak krijgt boetenwoord zijn. Daar is het bootje omvallen in de vaargeul. Daar is het wel diep, maar een paar meter naar links en naar rechts is het minder diep. Dus het schijnt er wel aardig te galven zo nou en dan. Politie en brandwacht komen met doekers en reddingsboten. Er wordt ook nog een politiehelikopter inzet bij de ziekactie. 2 Duitse leraren, hier een hardenleerlingen, krijgt op het tijd van het wetter helpen. We komen uit Hamburg en ik zie hier haast al 24 jaar mijn studenten. Maar zo volle wie als Joet heb ik nog niet jongen. Nevens harden moet je wel heel betoefd wezen om met dit waar te zien. Toch kan de Samarien op boord vallen. Het is je grootste zorg om die dan weer uit het wetter te helpen. Het is voor u als leraar het allerslimste wat gebeuren kan. Dat we een leerling net maar waarom naar huis nemen. Ik op oren plakken zorgt het waar voor problemen voor de wettersport. Zo komen de meldings van omslaande bootjes op de Snitsermar en ik de skuttervaarrace wat stil aan worden omdat het net meer vertrouwd is. Om een uur is het ziekje op de Slettemermar stopzet vanwege de harde wind. De drinkeling is nog net voen.